forget yours. I don't think I can handle. She goes channel to channel, home looking for that hero. She watch channel 0. So here we go. 1, 2, 1, 2, 3. Ik ben 25-1-64. 25-1-64 Paramaribo. 26-04-62, die Utrecht. Ik ben in Suriname geboren. Op 8-jarige leeftijd ben ik in Nederland gekomen. Geboren 21 november 1960 in Amersfoort. Ik ben geboren in Surabaya, het voormalige Nederlands-Indië, toen Indonesië. En ik ben geboren in de vroege jaren 50. What do you know? Phase 1. We gaan richting Noord, man, break Noord. Dit is eigenlijk hometown van deze broer. MC Showcase, binnenkort met underground rap stond hij uit. Hij was er altijd al, want hij was van Born Free MC. Ja, ik hoop dat jullie hem herkennen. When we rhyme, we call it struggle for a job. When we think, we call it struggle for a job. We compete, we call it struggle for a job. And when we triumph, we call it struggle for a job. Mannen van Noord, ik hou van Noord omdat sinds ik jongens als Erik ken, ze hebben een andere mentaliteit. Het zijn mannen van hun woord, begrijp je? Zoals men lult over de Jordaan. Zeg me niks. Noord zegt me meer. Maar je komt zelf niet uit Noord? Nee, je kan niet alles hebben. Yeah, why? Oh. Eerlijk te zijn, vroeger was Noord de beste in de heelbouw. Het beste talent kwam daar vandaan, Erik. Zeg jij even. En de Spiders, de dansgroep, ik weet niet of jullie die kennen. Maar het waren hele goede Electric Boogie Boys. En de rappers, ja, zoals Nado dan van Freakaristic, die kwam toch een beetje met zijn dingen. Nou, dus Noord had toch wel zijn talent. Ja, jij Gewoon aan All-Star Fresh komt ook van Noord, hè? Ja, Noord. Juist, de vallen. Erik was eigenlijk al aan het lekker boeien en breden. Zijn broer Sven was erg goed. Van een goed hart familie. Deze jongens zijn mannen waarvan ik in geloof, omdat ze lijken simpel, maar ze hebben het grote gevoel. Begrijp je? Maar hun blijven een beetje achter eigenlijk wanneer iedereen succes heeft en zo. Het is een beetje... Wat vind je trouwens van, over het breakdance gesproken, hoe Patrick danst op toneel met de dance squad? Is wat anders, hè? Ja, dat weet ik. Hè. Ja, ik vind het grappig. Rootboy doet zijn eigen dingen. Dus hij gaat niet en bijvoorbeeld dansers op het podium roepen of dit of dat. Nee, hij doet zijn eigen ding, weet je. Hij danst in gewoon improvisatie van alles, weet je. Dus niet van tevoren in de spiegel oefenen met deze dans, dit komt neer. Nee, hij doet zijn ding en dat is wel handig. Af en toe leer ik schijnen. Wanneer jij een schijn hebt, jat ik het toch? Af en toe heeft hij schijnen, wat wij noemen, hij noemt ze schijnen. Kijk, wat is dat? Nou, kijk, in plaats dat je de hele dans doet, doe je een schijntje van de dans, snap je? Ja. Dus dat noemt hij schijnen, wij noemen het schijnen. Wanneer je nog niet zo heavy danst, moet je schijnen gaan doen. Ja. Dus een paar dansen doen, een paar steps, weet je. Dat mensen denken, die man weet te dansen, maar eigenlijk doe je schijnen. Ja. Je doet trucjes. Dus stel voor dat je Michael Jackson ziet die moonwalk doen, weet je, naar achteren. Dat is een heel mooi ding en dat noemen we dan kijkserschijn. Ja, weet je, dus dat is een zuivere voorbeeld. En dan kan je het voor even voordoen. No, man. Nee, bro. You're way out of line. Now you're out of line. Laat hem maar. Nou gaan we gaan maar richting Valk. Ja, Valk. Weet je, buurthuisje daar. Valk. Wat is daar? Altijd rap. Daar is een buurthuis, weet je, maar het enige nadeel is, dat buurthuis is bijna altijd gesloten. Ik begrijp er niks van. Waarom ze het dan buurthuis noemen.
Ja, en dan willen ze de jeugd opvangen. Maar ja, het is altijd gesloten en ze kunnen het liefst een bejaardentehuis van maken. Zuiver! Ja. Dat was zuiver! Zie je? Ik herinner me eens dat we moesten rappen daar. Herinner je nog, Erik? Ja, Met die ja. crap equipment. Ja. Maar het was goed. Het was leuk. Ja, want toen was Popcorn er nog. Popcorn was Ja. er nog, maar hij flasht ons diezelfde Ja. avond. Maar we moesten een belangrijk optreden doen in de Melkweg. En hij was onze DJ, oké? Hij kwam niet opdagen. Dus we hadden geen DJ. Op dat moment viel DNA in. Herinner je nog? Ja, DNA kwam toen. DNA deed zijn ding. Ja, het was oké. Lang geleden. Ja, ik kan me voorstellen, dat komt, ik denk toen in die dagen in die b-boyhoek kwam ik min of meer uit de punkrock. En ik was gewoon een mafkeitel en al die b-boys, dat waren jongens in trainingspakjes met hele nette gymschoentjes. En ik liep met laarzen en wilde haren en te blowen en versleten kleren en in de kraakpand. En dat hebben ze, dus altijd een soort contact. Ze vonden me altijd maar een vreemde. Deze vogel hier moet vrij bekend voor jullie zijn. Wat is de naam? DNA. Jarenlang uitgelachen in zijn eigen buurt. Zei dat hij gek was. Maar de kerel was gek op muziek. En hij is geniaal. Wat er ook met ons mag gebeuren. Deze vogel zal zijn krijgen de rock and roll, man. En fuck them all. Die niet geloven. Of course. I speak truth and just a gun. Let it all be a quarter of time. Making it for the theater eye. It's hard to tread with a dumb ass body. Expressing his hip so, expressing his hip so. How you get tipped by the man that is so. Some expressions the best, just a mention the caption. So now for paper, several fashion. Kinetic, bagel agents. Trying to kneel to the make them wasted. That puts the factors as a crossover. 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 Wanneer we met elkaar zijn, dan kunnen we lachen. Ook al gaan we niet eens uit. Want de vibe zit hier in het hart, oké? Niet in een plaats. Plaatsen veranderen, alles is vergankelijk. Maar het gevoel, dat kunnen ze je nooit afnemen. Maar verlang je een beetje terug naar die tijd? Hoe we vroeger hadden? Ja? Ja. Dat Ja? was meer lachen, vond ik dan hoor. Ja. Meer lachen dan nu? Ja. Je had ook minder te verliezen, hè? Je was jonger. Ja, kijk, dat is het ook, ja. Nu zitten meer zwaardere dingen op, zijn er meer zwaardere dingen op het spel. Vanaf 1980 speel ik alles wat los en vast zit. En zoveel mogelijk door elkaar heen. Weet je wel? Ja, dat is niet echt begonnen bij de squat of zo. Daar komt het tot uiting omdat het opeens in de pers in een soort straatje valt, weet je wel. Maar als je oude singeltjes van de Div luistert, een Take Me To Your Heart of zo. Dat is gewoon een funk ding of een Afrikaans ritme. Vlak voordat je met de Dance Squad begon, had je toen een soort idee wat jouw ideale band zou zijn? Niet duidelijk, wel in heel grove zin. Toch weer terug naar een beetje vervreemde muziek. Het liefst met 2 gitaristen. Gewoon de oude Magic Band opstelling, weet je wel. Dus Soethorn Rollo en Winged Eel Fingerling aan 2 kanten van het podium. Dat geluid, dat schrapende geluid, hele raar. De band van Captain Beefheart heb ik nu over. Ja, dat is misschien het enige dat me voor ogen stond. Dat is er nooit van gekomen, maar dat hoeft verder ook niet. I have to run so far to find a clear spot. Ja, ik was vooral geïnteresseerd in Ian. Ja, weet je wel, drums en scratch, dat vond ik echt te gek. Daar had ik echt heel lang op gehoopt op iemand die geluid maakte, zoals Holger Tsukai dat doet of zo. Zo iemand. Nou, dat was dan Ian en daar was ik echt heel erg mee bezig die eerste keer. Ik deed mee de eerste keer op voorwaarde dat ik alleen maar lawaai mocht maken. Ik denk dat Silvano meedeed op voorwaarde dat hij zo hard kon hameren als hij wilde. En voor Arjen
golden dan weer andere dingen. Voor Michel gold dat hij gewoon door wilde grooven. En Patrick die zat daar maar en ik herinner me dat nog goed. En op een gegeven moment, na 2 uur jam en zo... Ik had wel eens met René gespeeld, wel eens met Silvano, maar nooit met z'n allen. En na 2 uur begon hij in één keer te dansen. En toen begon hij te rappen. En die opnames hebben we ook nog. En dat herinner ik me nog, toen hij ging dansen. Toen dacht ik van, godverdomme. En toen kwam die vocal en het klopte gewoon precies. Iets waar we nooit naar gezocht hebben, maar gewoon, het was er opeens. Waar was het dat hij dan zat, dat jullie speelden en Patrick zat? Nou, het was in de vrije vloer. En we zaten allemaal op het podium, eigenlijk een beetje te rotzooien. Weet je wel, een beetje elkaar verkennen. En niemand wist eigenlijk waar het naartoe moest. Of er was geen idee. Er was ook niet een plan om een band te beginnen. Of helemaal niks. Iedereen kwam met zijn eigen bagage, weet je wel. En het was zo puur als wat. Ik vond het echt een heel goed moment. Een van de beste momenten in mijn leven. Het zal me altijd bijblijven. Kort na deze eerste jam-sessie staat het pasgeboren clubje Ongeregeld op een festival voor Utrechtse bands in Vredenburg. Het is 11 januari 1980. Say rap against crap, struggle for a job. Keep your hands strong, struggle for a job. Quick step by step, struggle for a job. Chill right or chill wrong, struggle for a job. Alright. We wouden gewoon als een soort stoorzender fungeren op dat festival op dat moment, weet je. We deden maar wat, eigenlijk was het gewoon klerenherrie. En het grooved en het was keihard. En het publiek ging helemaal uit zijn dak. En dat begrepen we zelf ook niet. We hebben gewoon een potje lopen rotzooien, weet je wel. En het werd heel serieus opgevat in de pers. En opeens hadden we meer optredens en dan die radiosessie. Nou, en ja, opeens moesten dingen gaan regelen van een busje om die spullen mee te nemen naar de VPRO en zo. En opeens was het op de radio. Niet dat we onervaren zijn of zo, maar we hadden geen rekening gehouden dat die ene sessie zoveel consequenties zou kunnen hebben. En achteraf denk ik ook dat de pers en het publiek ons bij elkaar heeft gehouden in het begin. Want wij namen onszelf absoluut niet serieus. Hoe is het nou om met een band te spelen in plaats van met een drummachine en een scratcher? Zeer interessant. Ja, zeer interessant. Ja, ik vind het, het kan in beide gevallen ook op een electrobeat. Maar wij bewijzen met de Urban Dance Squad dat het gewoon ook met drummen en gewoon een live drummer en bass en gitarist gewoon even goed kan. Het is ook een andere manier van hip-hop brengen. Dus, dit is zuiver een groep die hip-hop performt met echte muzikanten en een DJ, de Scratcher DNA. En dat is onze begeleiding. Maar waarom namen jullie jezelf eigenlijk niet serieus hoor? Ja, nou, het lag in het begin eigenlijk meteen, was het heel duidelijk dat het karaktertechnisch heel moeilijk zou liggen, weet je, om daar een band uit te formeren. En hele grote verschillende achtergronden, sociaal, cultureel, noem maar op. En om daar een soort band uit te distilleren, muzikaal gezien was geen probleem. Er was genoeg, er lag gewoon een heel veld open. Ik vond dat de band sterk was. Ik vond dat de band geweldig sterk was, op een of andere vreemde manier. En toen heb ik mezelf zeg maar vastgeklonken aan de ketens. Met zware gevolgen van die. En op een gegeven moment dachten we van nou, we willen dit moment willen we op vinyl voor onszelf dan. Hè? We wouden we het ooit vereeuwigen, om dat zo maar te zeggen. Mm-hmm. En nou ja, dat is die plaat, dat is Mental Floss for the Globe geworden. Jullie
Hey, girl, no more respect, this is no kid. Don't like the kind of music you get from the pimp. While our rappers on the flip to live. Both sides of the club till the music hit. 19 thoughts are proud to make this. Big man faithful with cat boy doctors. The hood hands I ain't rap the asshole. The band baby wanna be so too fast. Play on asshole. Put a girl as a pipe in my back. Go big man go faster. But the hot type of music holds a winner grip. When you're playing this critic, just give it a miss. Just in a second, say why, but listen. Why like a kid gotta do it right. There's no kid. We zijn nooit op zoek geweest naar nieuwe dingen. Het was gewoon zo puur dat je... Ik heb nooit aan iets getwijfeld. Ik vond het meteen te gek. Het had power, het groove en het was iets waar ik ooit heel vroeger eens van gedroomd had. En opeens hadden we het. Weet je wel? Dat is gewoon once in a lifetime. En de beperkingen lagen dus op het gebied van de persoonlijkheden binnen die groep. Ja, dat is ook altijd het zwakke punt in de band geweest. En, maar ook het sterke punt, creatief gezien. Ja? Die wanorde eigenlijk leidt tot een soort muzikale power. Als je ons live ziet en we hebben heel veel power, dan is het zo dan zal er wel iets aan de hand zijn, weet je wel. Ja. Het is gewoon, elke optreden is weer, kan het laatste zijn. Dat is nog steeds zo. Ja? Ja. Alhoewel de structuren zijn natuurlijk heel erg verbeterd. De laatste 2 jaar leven we van die band, zijn we van elkaar afhankelijk. Weet je wel. Dus er is wat, er zit een organisatie achter, maar er blijft nog steeds afvragen hoe lang we dat volhouden. Je moet een masker zijn tegenwoordig om nou over muziek te luisteren. Dus je sommige mensen moeten geloven. Say, hey, for the plan, stay the hell away. Big doorway and things are okay, no matter
With the scenery, see I told you about. I break the pole, build a party while I'm out. Cause at the time you know, play your head roll. Break doors open out of the store, let the green light roar. While the ball down, I say time the snow is small. Up the nose was it all, but the coast. Humming up holes and never go out. Fast lane roll, moving in a fast lane. Fast lane, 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 fast lane. Kijk, nou naderen we. Nou naderen we wat? Buurthuis de Valk. Kijk, Kijk, het orakel. ja. Zie je? En het is weer gesloten Het is volgens weer mij. gesloten. Ja, Zie je? kijk. Gesloten als een schatkist. Ik hoop dat hij thuis is. Dus nou gaan we naar een ex-member van Freakaristic. Fresh Breeze. Wacht, Erik, ga jij maar eerst staan. Want hij zal blij zijn, weet je. En misschien is hij er niet. Misschien is hij er niet. Als een pitbull, hoor je zijn pitbull? Nardo. Nardo. Goeiedag meneer. Meneer, weet u misschien of de heer des huizes hier aanwezig is? Hij is er niet, helaas. Want hij was een grapjas, jongen. Ik zal je vertellen, ook een tweede diamant woonachtig in Noord. Mannen van Noord zijn zo geweldig. Job from 9 to 5. It's all in the day. Struggle for a job. Never get scrapped. Struggle for a job. Weak together strong. The balance step by step. What right to what wrong. SDRU, double GLE. Struggle for a job. The only thing we say. SDRU, double GLE. Struggle for a job. The only thing we say. Het grootste internationale succes tot nu toe behaalt de Urban Dance Squad in maart 1991, wanneer de single Deeper Shade of Soul bijna in de Amerikaanse top 20 belandt. Surprise, surprise, so you rub your eyes. Never knew you the yes, so cool as eyes. Hear the pipes then, they will stupefy. Ducks categorize us as hard cries. That's a lie, we know why we're occupiers. The blurs but obscure style and these are higher. Profiles are low as soon
5 souls play the head role. Excite the middle between the two poles. The globe rotates from new to old. UDS take both to reach the souls. Narrow mind class suckers still holding opposed to what we bore and floor. And when we come close to the contrary, they pinch their earlobes. They call it road rock, but it's a deeper shade of soul. Deeper shade of soul. Yeah. A deeper shade of soul. A deeper shade of soul. De muzikale ontwikkeling van de groep en de crossover van de ooit als hip-hopband begonnen Urban Dance Squad naar een blank rockpubliek is tevens de oorzaak van een van Rude Boy's grootste frustraties. De problematische verhouding tot zijn oude achterban, de hardcore hip-hop fans in Nederland en in Amerika. Omdat de achterban van de orthodoxe rap-achterban niet eens begrijpt wat ik aan het doen ben. En daarom wordt dat mijn probleem. Want ik ben een echte rapper, maar zij denken dat it's too weird. Snap je? Dus het begrip wat ik heb voor het feit dat de zwarte gemeenschap zich zelf beschermt met deze nieuwe vorm van rock'n'roll, dat het niet naar andere niveaus wegvloeit, zoals wat ze noemen blank, wordt dat mijn probleem. Want ik heb wel met 2 blanken te maken in de band. Ik kan nooit in de dance squad uiteindelijk zo doen alsof ik een rapper ben. Dat is al bijna verloren eigenlijk. Maar ben je er wel gelukkig mee dan? Ja, anders zou ik de muziek niet maken. Maar then again is het voor mij een vereiste om ook underground raps te maken. Snap je het? Anders zou ik namelijk dit niet willen doen. Want dan zou ik in een gat vallen. Wat vind jij van de dance squad? Nou, ik zeg het eerlijk. Maar Rude Boy weet het al. Voor mij is het heel nieuw en ik heb die dingen pas laat door, weet je. Maar nu pas begin ik hun eerste LP begin ik het dope te vinden. Dat ik echt denk, shit, die mannen zijn ver. Dus die mannen zijn er gewoon veel verder dan mij. Kijk, en dat is het, kijk. Nederland snapt hun niet. Nederland snapt hun pas 3 jaar later of zo. Dus hij is te ver gewoon. Dat is het. Shit, look to the hope. Come back. Some people try to come back. Come back, back to the track. Breaking the tape and the home and no back. Put the jack to where you are, out the man. Listen, you've been around a bit. God from Main Street, by that way, trap there, unify, God sing. What are you watching? Training for the D's and the mega D's. Hey, why don't you say so? Instead of play so, looking for me so. Making a face show, bring the team, a turn of trouble.
nomadenbestaan. Zo beschrijft René van Barneveld zijn leven als popmuzikant. Per jaar zijn hij en de andere bandleden zo'n 200 dagen van huis. Wanneer René ons meeneemt naar zijn bescheiden benedenkamer in het centrum van Utrecht, gaan onze gedachten even terug naar de $1 Million homes van de Red Hot Chili Peppers. Wie rijk wil worden van popmuziek, moet dat niet in Nederland doen. Zoveel lijkt wel duidelijk. Maar René speelt er niet minder gitaar om. Onlangs nog werd hij door een aantal collega's tot beste popgitarist van Nederland uitgeroepen. Als je nou heel veel gitaristen neemt, hoe zou je dan jezelf als gitarist typeren? Volgens mij meer een onderzoeker. Iemand die die stijlfiguur uitprobeert of een idioom. Of... Ik probeer zoveel mogelijk verschillende typen gitaarspel uit. Oorspronkelijk komt het van Hawaii volgens mij. Nou ja, Hawaii of dan. Maar het is volgens mij kerkmuziek die een beetje bewerkt is voor gitaar. Maar goed, het is andere muziek dan de dance squad. Hier komt het. Dat is goed. Steek daar voor je stoel staan. En ik zeg het altijd. Niet vooraan. Niet bij de DJ, niet bij de drums, zoals soms in het probleem geluid. Wanneer je duist, weet wat je doet. Ik ga vanuit dat wanneer je springt, dat je weet wat je doet. Wie iemand ziet duiken, wees op je bel om op te vangen. Nu zijn het 1000 man hier zo. Ik heb een werkje te doen. She did the same. Top up to the west, they came from the east. Both in million to cut away clean. A parents are acceptable, you can't know what I mean. Slam bam, jam with, lovely, hardcore, the good style. I told me so, yeah. Get in the
gehad in New York. Patrick in Parijs. En deze foto is dan gebruikt voor Vaseline hoesje. Jack of Hearts, publiciteitsfoto. Heb jij ook gemaakt? Dus dat doe je er nog even bij zo? Nou, ik heb er nu geen tijd meer voor, maar 2 jaar geleden, toen die jongens dat vroegen, ja. Deze foto vind ik wel erg goed. Dit is Miles Davis. Nou de man dood is zeker, weet je. Oké, dit is Tasky. Hij doet ook mee op de laatste EP, dat nummer Duxka. Kijk, ja, doet hij ongeveer dat. Oh ja? Ja. Ja, mooi hè? Ik vind de band hartstikke tof, maar om dan 48 uur per dag hetzelfde te doen, 5 jaar lang, dat wordt dus een beetje... Het kost veel energie. Door hoe het gaat, krijg je een hele eenzijdig leven. Want je bent namelijk altijd in een kleedkamer. Het is altijd tussen mensen die de hele dag zuipen en roken. En alleen maar humor over groepies en ja... Ik heb nog even de teksten wat nader bestudeerd voor de laatste plaat. Ik vond de routine een hele mooie tekst eigenlijk. Heel simpel. Hoor. Simpeler dan je normaal schrijft. Het enige wat ik bij mezelf dacht was... 9 van de 10 liefdesliederen zijn kolder. Want alles is al gezegd en gedaan. Ook, niet alleen de liefde trouwens... maar bijna alles wat met muziek te maken heeft textueel... is al gezegd of gedaan. Maar het gaat er niet om wat je zegt. Het gaat erom hoe je het zegt. Dat is wat ik dacht bij routine. Ik durf de uitdaging eens een keer aan, dacht ik. Om het eens te maken naar mijn manier. Want ik dacht, de kolder die ik altijd hoor van... ze is er niet en dat, is kolder. Ik wil het nu op mijn manier brengen. En het is me gelukt. Redelijk. Door de dagelijkse sleur te hanteren als referentiepunt tot, zeg maar, verdriet, weet je. Of wat dan ook. En again, je moet er niet zo zwaar op tillen, want het is alleen maar een lied. En ja, het is grappig, weet je, om iemand te horen zingen van hoe kan ik... Ik heb geprobeerd om mijn tanden te poetsen en het ging niet. Ik heb geprobeerd om een stukje te eten en het ging niet. Ik heb geprobeerd om een kopje thee te drinken en het lukte niet. En hoe zou dat nou komen?
Routine is een van de nummers op de vorig jaar verschenen tweede cd van de Urban Dance Squad. De plaat waarmee de band met name in Amerika hoopte verder te bouwen op het succes van Deeper Shade of Soul. Hij loopt niet slecht, maar laat ik zeggen, er zijn partijen in het krachtenveld die waarschijnlijk andere verwachtingen hebben gehad. En die verwachtingen zijn niet uitgekomen, maar ja, daar kan ik verder niets aan doen als muzikant. Bureaucrat of Flacco Street, de eerste single van de cd, flopte. En de bijbehorende clip werd door MTV Amerika zelfs geheel genegeerd. We zijn hele goede muzikanten. We kunnen echt de muziek goed uitdragen op het podium, op een plaat. Maar het deel wat tegenwoordig veel belangrijker blijkt te zijn, om boven een bepaalde grens van alternatieve muziek uit te komen, dat is toch blijkbaar een videoclip. Ja, daar denk ik veel over na. En met enige tegenzin, moet ik eerlijk zeggen. Ja, de wereld staat een beetje op zijn kop. Hè. Je ziet heel veel artiesten die nauwelijks live kunnen spelen. En die geweldig uitstraling hebben, alleen omdat ze veel op tv zijn. In Nederland klonken vanuit de popjournalistiek eigenlijk voor het eerst ook enige kritische geluiden aan het adres van de band. Bijvoorbeeld ten aanzien van de productie van Live and Perspectives. In het maken van die nummers is misschien hier en daar door de wat overdadig gearrangeerd. Ja, maar ja, dat ligt besloten in dit proces van opnemen. We hadden geen nummers toen we de studio ingingen. We hebben ze daar gemaakt. En als dingen nieuw zijn, dan ben je misschien vaak niet in staat om proporties juist te zien. Zo trekt de band al 5 jaar lang haar grillige en eigenzinnige plan. Concessies doen aan de commercie is daarbij niet aan de orde. Nou ja, ons contract is gewoon waterdicht. 70 pagina's om onze creatieve vrijheid te waarborgen. Om te doen en laten waar we zin in hebben. Veronica bijvoorbeeld, ja, we gaan daar niet playbacken. Dan kom je er ook eens goed niet tussen. En er zijn een heleboel van zo'n soort van restricties, een soort van die verplichte rondjes die je moet maken voordat je dan geaccepteerd wordt of zo. Nou, wij maken die rondjes niet en dat is ook weer een gedeelte van het gevecht. Toen ik bezig was die platenmixen, de laatste, was ik wel veel bezig om dynamiek te maken in die chaos. Maar live valt er weinig over te praten, want iedereen doet gewoon maar waar die zin in heeft. Weet je? En daar komt het op neer. Het kost grote moeite om na een couplet even terug te gaan, maar alles staat open. En dynamiek. Het is een moeilijk ding live bij ons. Maar is het omdat er geen echte leider in de band is? Ja, er zijn echt 5 echte baasjes, weet je wel. Echt 5 mannetjes zitten er in de band. Het is gewoon moeilijk om er zit geen leider in de band. Iedereen heeft zijn eigen territorium op een of andere manier. En het is een duel tussen 5 personen op het podium. Jij zelf ook, je staat ook in één stuk door te spelen. Je maakt het ook vrij vol met wat je doet, waar of niet? Ja. Ja. Ja, daar hou ik van. Ja, dat vind je mooi. Volmaken, ja. Ja? Gewoon dat je denkt, wat gebeurt hier in godsnaam? Huh? Daar hou ik van. Dat mensen denken, wat gebeurt er? Wat hoor ik nou? Of ze horen niks, weet je wel. Alleen een beetje gepiep en gekrijs in het midden. Want alles zit ook nog eens in het midden. Vocals en scratch en gitaar. Maar ja, dat hoor ik al 3 jaar. Van, ja, ik weet niet wat jullie doen. Het is een lawaai, maar bij vlagen begrijp ik het wel. Misschien zijn het die momenten waar het om te doen is.
Het is wel een collectief met een heel specifieke dynamiek, ja, dat wel. En soms is het erg zwaar, kan ik zeggen. Het geintje in de band is ook dat dit tropenjaren zijn voor alle bandleden. Ja. Ze tellen dubbel. En alles heeft zijn prijs. Ook onafhankelijkheid in de vorm van een 70 pagina's tellend contract. Mensen denken, ja, het kan voor het geld zijn. Oh ja, welk geld? Waar heb jij het over? Er blijft toch aan het einde altijd weinig over, lijkt het. Genoeg om een tour te doen, om een video te maken, om een LP te maken. Om van te eten, maar om... Kijk, nu kunnen we onszelf uitbetalen, maar ik weet niet of het over een half jaar of een jaar nog steeds kan. En wij zitten met die onzekerheid en dat is heel grappig van deze wereld. Want alle mensen die interviewen en die bandjes boeken en die zaaltjes hebben en die plaatmaatschappijen hebben, die zitten altijd aan het langste eind. Namelijk, mocht het misgaan, dan zijn wij de eerste die zonder brood zitten, om jouw woorden te gebruiken. En zij hebben gewoon weer een volgend bandje op. Ik heb gewoon moeite nu om aardig te zijn tegen de middelmannetjes. De mannen die altijd aan de veilige kant staan. Een criticus is gewoon over het algemeen een rat. Nou. Zonder te generaliseren. Want dat is een generalisatie. Weet ik. Ja. Maar ik zie geen andere mogelijkheid dan deze generalisatie te gebruiken om een punt duidelijk te maken. Als je denkt dat ik het over jou heb, dan schijnbaar heb ik het over jou. Het is heel vreemd, want je bent als muzikant min of meer toch, denk je dan de spil. Maar op de lange termijn blijkt je het meest inwisselbare gedeelte van het geheel te zijn. Met mensen muziek maken, dat begint heel onschuldig. Hè? Je gaat in een ruimte en je maakt lawaai en je gaat uit die ruimte en je doet het voor mensen en zo. Dat is zoals een band begint. Maar het wordt heel anders als je een plaat maakt en ook nog het artwork erbij moet doen, maar ook nog de muziek erbij bedenkt. Als blijkt dat je al die dingen niet echt kan delegeren aan andere mensen. Uiteindelijk zul je toch in laatste instantie de dingen moeten zien. Wil je niet voor verrassingen komen te staan. Soms heel onduidelijk waar je nou eigenlijk mee bezig bent. Wat is nou de fun van spelen, weet je wel? Ik heb weinig te zeggen de laatste tijden. En, dat ik vind dat de mensen me daarna gemaakt hebben. Het leven wat ik leid heeft me het zo gemaakt. Als je weet dat mijn karakter neigt naar dingen die avontuurlijk zijn en stralen en dat je steeds op je teentjes moet lopen terwijl anderen recht lopen, dan is het klaar als een klontje dat rap me zal krijgen. Of het mijn wereld veranderd heeft? Nee. Maar het heeft de wereld mooier gemaakt. Tuurlijk. Dat heeft je echt veranderd, toch? Dat bandleven en dat rock'n'roll bestaan. Ja, want het is kolder. Ik moet met kolder. Kolder is nou mijn beroep geworden, begrijp je? De mythe rock'n'roll is een leugen, man. Dat is niks. Alles wat er omheen zit, is wat erbij bullshit. komt kijken, wat niks met muziek alleen te het maken spelen is leuk. Het horen van de amplifier van René, dat hij gaat zoomen, is leuk. Het horen van Sylvanus bas is leuk. Michel drum is leuk. DNA scratch alsof er Spaanders vanaf vliegen is leuk. Dat is leuk. De rest is kolder. Gelijk na het optreden is het over. What was told that the next about to attack they were classic that we got me pop that was never told the never caught them when you around the corner come the demo corrupt saying that it when we come around says time to lay a plan to rock away everyone's up and you have enough to stop video breathe turn the track down damn I'm a talking
zijn de frustraties over het uitblijven van de commerciële doorbraak enerzijds en de breuk met zijn hip-hop-achterban anderzijds inmiddels flink opgelopen. Je moet weten voor wie je praat. Ik weet niet meer voor wie ik praat. Ik wil gewoon dingen terug hebben. Ik wil gewoon het gevoel hebben dat ik ergens thuis hoor. En niet dat gespleten shit, heb ik niks aan. Ik heb altijd van rock'n'roll gehouden. Maar rock'n'roll heeft niet van mij gehouden. Iedereen denkt van, wanneer je muziek maakt, het gaat toch om de muziek? Ja, natuurlijk. Waarom dacht je dat ik muziek zou maken? Maar ik heb niet alleen met muziek te maken. Ik heb met mensen te maken die muziek luisteren. Ik heb met termen te maken als achterban. Criticus. Industrie. Dan hoe kun je mij vertellen dat ik alleen maar met muziek te maken heb? Die shit verscheurt me. Dus mijn muziek verscheurt me. Het is die muziek die je maakt, die gehoord wordt, die veroordeeld, beoordeeld, goed gevonden wordt, dat pijn doet. Je maakt niet alleen muziek. Je maakt gewoon niet alleen muziek. Je geeft een beeld. Je geeft alles waar je niet aan gedacht hebt. Dat geef je gewoon. Ik vind niks anders.
Ik lijk wel Ruud Gullit, hè? Ja, wat dan? Ja, Gullit heeft het altijd over hoe slecht het gaat in het Nederlands elftal. Maar iedere keer op de vraag als ze stellen van... en het Nederlands elftal, wat gaan jullie doen? Spelen. Dat is hetzelfde. Ik ga spelen. En dan vragen ze me, de volgende vraag is... Ga je je best doen? Ja, natuurlijk. Iedereen stapt op het veld of op het podium om je best te doen. Maar de dag dat ik zeg, nee, ik ga vandaag niet mijn best doen. Dat is dat ik ga stoppen. Weet je?